In de première joert een oude bekende, ik net echt een première, want de verhalen van Theaterselskip 24 is er alle jaren. Maar deze editie hebben we meer dan 200 vertellers. En voor haar is het vaak wel een première om dat verhaal te vertellen. Want het zijn gewoon amateurs, mensen, Friesen die het wat mij maken en daarover vertellen. Gaat door het thema de reis. Een van haar zit je rond tafel, die een flinke reis mee maken had. Een pittige reis, André Philips. Welkom. Dank u wel. Dat vertelst, daar gaan we eens van blijven op verder, maar een bijzonder pittig verhaal. Mooi dat je direct hoe vertellen kist. En we praten ik met Ashera Westra. Zij het naar Suriname West en daar haar familie ontmoeten. En ik een hele bijzondere reis op een berg maken. Maar alle je ellende en weet ik veel wat. Rijn en nou, neem maar op. En wie niet wij naar de tafel. Dus we wisselen aan. En ik wil zien wat. Want wie niet do 16 organisatie. Hè? Ja. En dan zou het eigenlijk toen we die plaat ontluisteren wie van eigenlijk is dit wel een van mijn leukste projecten. Want dat is een heel soort. Ja, het is altijd wel gevaarlijk om te zeggen. Hè? Maar dit is wel een soort van. Dit komt heel dicht bij me. Ik denk dat dat het is. Ik vind het heel mooi om met mensen te praten. Mensen in ergens zien en verhalen te jaren. Ik ben altijd heel nieuwsgierig, dus ik vreet je vaak wel terug. En bij verhalen krijg je gewoon op een presenteerbladje al je verhalen tot die. En het zijn al je persoonlijke verhalen. En het verbindt heel erg, zeg ik. Hè? Dus mensen hebben daarna een soort van gezamenlijke ervaring. En dan je ze heel over door uit. En dat vind ik altijd heel mooi om te zien, om verhaal te doen. Ja. Want het is nou de 6e keer. Ja. Hoe begon het eigenlijk? In 2018 mijn culturele haardstad. En doen we het in januari, wie eigenlijk de opening van culturele haardstad. Dus dat was de eerste keer dat we dat weer in Friesland. Vroeger was het natuurlijk heel normaal om rond een kampvuur verhaal om elkaar te vertellen. Maar dat was de reden om het weer naar je leven niet te blazen. En toen zeggen we wat dat die. Toen zijn we jeetje, maar dit maar net stopje nou. Als 2018 West had. Dus zij hebben dat oppakt, maar P21. En nou voor het 6e jaar doen we dat, ja. Hoeveel vertellers we in de doe? Doe we er rond de 150 vertellers volgens mij. Ja. Ja. En dan gaat het nou heel tijd verder. Dus zou de skrek al eventjes al oer de 200. Ja. Waarom melden mensen haar eigenlijk gewoon? Ja, dat is een goede vraag. Misschien een goede vraag om hun straks te stellen. Maar ik denk dat het echt te maken had met het intieme steeds maar van verhalen vertellen. Het is net de bedoeling dat er honderden mensen naar in je verhaal komen. Maar juist dat lied intieme om met elkaar te delen. Dan viel het misschien ook wat toegankelijker om het te doen. Als je denkt, ik moet dit van 2000 man vertellen, een liedgroepje, denk misschien nou. Ging gewoon een keer proberen. Ik wel ja, dus het is heel toegankelijk. Ik denk dat dat er te maken had. En het brengt vaak een heel dorp of een hele week op de been. Dus het is een heel. Daarna sluiten meestal vaak in een dorpshuis of in een kerk om nog even naar te praten. Ja, dus het is een heel meerskipsproject. Ja. En niet jouw vak, ik hier niet, hè? Ja. Klopt, dus krijg je mooie reacties. Waarom inderdaad? Krijg je vaak echt verhalen terug. En ik denk dat je hem dat komende vreed ook ervaren beginnen. Ja, André. Ja. André, dat is vertellen in Grauw. Ja. Die plakwest weet je hem jij wen. Ja. Oer, een reis die je maken hè, de laatste reis eigenlijk maar niet zo'n. Ja, dat klopt. Ja. Vertel. Nou ja, wij waren in Grauw. In werk, huis en dan Bern. Toch wij dus, hebben we Tom gekregen. Dat wie een reis op zich, maar dat voor een heel los is dat wij toch. Want wij toch nu voor jong, jij reageert heel los. Maar ja, dat kan wel nog, grappig, maar wel zwier, ik al. En toen op een gegeven moment kwamen we erachter dat er toch wel heel slim ziek weer. En dat weer wel echt een heel hoge reis die wij doen konden. Ja. En dat, maar goed, de belust niet van het dorp Grauw, dat weer Zagrut. Dat ik ben 2 weken verleden ben ik vregen, toch Krietengrauw. Die gaan vregen van, hey, was toen nog wat vertellen over die tijd? En toen dacht ik van, wij zijn toen voortgegaan. En wij hadden huis gekocht op het Veen. En toen dachten wij, wij weer niks samen voort. En nu heb ik de gelegenheid om even waarom te zien en te zeggen van, hey, dat weer een hele zware tijd. Maar voor u is het een hele, door ik dit hele mooie tijd van. Wat is er mogelijk aan elkaar helpen en stippen. Dus dat wil je wel heel bijzonder doen, ja. Emotioneel, want Tom is verstoord. Ja. 2011. Ja, hij krijgt geen 8 jaar. Hij is 1 dag voor zijn jeetje is hij verstoord, ja. Ja, maar toen wennen wij op het veen. Dus en dan is het heel dreig, hè, daarna van
neem we nou contact op. Voor oude mensen, hè? Neem we nou contact op. Of lid we ze maar even. Of als ze zitten net op mij te wachten. Dus ja, het leven keer terug. En dan op een gegeven moment... wij zijn altijd heel belutst geweest met Grauw. Willeke en ik, wij zitten... ik ga mij die met Sint-Pietermeekers, met Krietentoneel en FFF. En wij willen heel belutsen bij het dorp. En dan ken je een soort mensen. En de mensen, dat weer altijd heel warm daar. En dan op een gegeven moment ben je voort en houdt het op. En dan komt ze net meer in de gelegenheid om te zeggen, zo, jongens, bedankt en weer mooi. En is dat dan het doel van Alex? Nou ja, ik wil je vregen. En toen dacht ik, we zitten op uw verhaal te wachten. En, want het is uw verhaal en wij gaan verder. Wij moeten op het leven uitvinden en dat is al dreig genoeg. Maar ik ken natuurlijk net als ik wat omvang op mijn werk of een hobby of wat ik. Kijk net zeggen, ik ben André en ik ben Heid, maar ik ben net. Het gaat terug. Maar ja, wij hadden wel deals met mensen. En dat is toen opgehouden. En nu denk ik van, maar nou kan ik weer even weer om. En ze hebben projecten voor ons daar. Die een vriend van ons die had Tom on the Move opgericht. En dan weer een yield bracht voor een rolstoelbus. En die ik er al heel bij belutsen. En dank u wel. En dan even zeggen van hoe belangrijk het voor u weer. Om dan toch mijn heel ziek ben, toch weer reizen te kennen. En dat is heel goed slagen. Ja. Is dat de reis die soms kruist? Ja, ik ben er nog net heel nauw. Ik ben wel aan het praten vanzelf. Ja, dat is maar 8 minuten. Ik heb maar 8 minuten. Dat wordt nog van uw dagen. Ja. Maar, en net hier in dit programma trouwens, maar de verhalen, Verhalen, draait een verhaal van 8 minuten. Ja, nee, dat heb ik begrepen. En ik moet even een karmaatje van wat vertel ik al. En de mensen hebben altijd volgekend. Willeke, als de Google stopt waarachtig Willeke, dan komt ze alle verhalen. Dat is, Willeke, dat is mij, dat is mijn vrouw. Ja. Die, op een gegeven moment ging ik naar de supermarkt en wat is het gevaarlijkste wat gebeuren kan? Hé jong, hoe is het? Ja, hoe is het? Wat denk je zelfs? Ja. Maar dan zijn wij altijd van, nou zeg maar even op de site. En Willeke had alles wat wij mij maken, zo positief mogelijk. Want wij zijn net een mensje van, wat komt ons nou? En en wee en arme ik. En, dus dat hebben we nooit dingen. En dat wil een hele uitdaging, hè? Want hij krijgt als nou in de zware gek PGB en neem maar op. Dat, jongens, wat een zinwerking hebben we aan. Van gemeente, verzekering. Maar we hadden er nooit door gaan. We altijd zijn, wat zijn de mogelijkheden? En wij gaan verder. En Tom, die had dus er toch lutsen door de tijd. Want dat wie ik net het jonkje om erbij te zitten. Want ik weet nog wel een vriendin van ons, die joeg hem op verjaardag op zijn jeetje. Kreeg hij een buggy, mijn popper en een buggy. En toen dacht ik, een jonkje mijn buggy, kom even. Maar hij had die buggy broekt als rollator. Nou, dat is toch prachtig. Ja. En dat soort verhalen, dat is onuitputtelijk. En ik emotioneel. Ja, dat we nou al, hè? Dat je natuurlijk. Je ging niet, hè? Ja, maar dat is heel logisch. Ja, toch? Vertelde ze een badskip is dat mensen erop praten moeten. Ja. Want dat kind misschien nou, maar de rust en de tiert die ertussen zit. Ja, maar wij hadden zijn, wij mochten een meisje van, wij, het was eerste band, dus wij kregen, ze zijn in ons het is je eerste, dus je bent ongereisd en het hoog net, er is niet aan de hoorn en wij dachten, maar het klopt niet, het is oors, het is toch oors. En toen gingen we naar Greens en die zeiden, je mijzelf, ik wil mij ziekje maar mij. En toen kwamen we op een stofwisselingsziekte uit en toen dachten we, er waren wel 600 stofwisselingsziekten. Dus wij dachten net van, maar als dit hem is, dan is het net best. Maar ja, dat weer hem. Ja. En toen zeiden wij van, wij wisten het net, maar als wij nou stil binnen, dan werd nooit in het. Dus wij vertellen erover. En wij hebben net de publiciteit opgezocht van is, maar wij zijn van, wij verstoppen hem net. Hij bloedt net dus, hij gaat erop uit. Ja. En in het begin dan valt ze nog wel in een valkuil. Hè? Wij gingen naar de beukersplak daar van Wolkom. Want hij wordt aanst een fjouwer en dan moet hij naar squallen. En wij toch, dat komt er nooit. Dat redt hem net. En dan zeiden we van, dit is Tom, hij sloopt alles en hij rent voort. Pas maar even op hem op, want dan moest Ben mij nemen. En wij zitten daar en ik liet hem los. Ik zei, pas op, want hij sloopt alles. Ja, wij letten wel even op hem. Hij ging voortdurend een heel groot Lego-bouwwerk daar. En zo voortdurend terug. En toen zeiden we van, maar houd hem nou vast. Ja, dat is wel goed. En wij zitten er in een peteer. En wij zeggen Tom, hij boeten daarin. En toen dacht ik van, hij komt net naar squallen, jongen. Dat slag het net. Dat wordt een heel oor
traject. En nou ja, dat is stuk worden. Ja. André, bedankt voor die verhaal. Ja, graag want we gedaan. wisselen nou even met Ashera. Ja. Maar ik kan me vaststellen dat dat voor een heel veel mensen nieuwsgierig is om daar naartoe te gaan. In Grauw is er een hele joen, hè? Ja. Maar alle hier mensen die vertellen. Ja. Misschien kunnen we een wisseling doen. Ja, bedankt. Ja, sorry, het is zo abrupt, maar ik vind het fijn dat je wist. Fijn dat je wist. En dat verhaal van de reis met Tom is dus vreed in Grouts. Ja. Ashera komt aan tafel. We zullen nog even een plaatsje draaien, maar dat slaagt het nog net. Want ik wil graag nog even niet verhalen. Maar dit hè. Hoeveel van dit soort verhalen kist je er? Nou, is er een grens hoor? Want, ja, dat denk ik wel. Ja, op een joene als trein of jouw verhaal uitzieken graag naar luisteren was, is denk ik de max. En natuurlijk ben er luchtigere verhaal, net oneerbiedig bedoeld. Hè? Maar, dus het is heel divers, steeds maar. En dat is het prachtige van verhalen. Want dit rekt het dus voort in het had natuurlijk. En helemaal misschien wel, nou maakt het niks uit als Wolf net bijna trouwens. Dit rekt het je gewoon. En, maar dat kan ik iets iepje. Het kan ik voor oren mensen inderdaad de stap bij ze om Wolderoer te praten. Hè? Misschien zitten wel mensen thuis die ook een mens die slim ziek is, maar die vinden dat ingewikkeld. Nou ja, dit is het mooie van verhalen. Dit is wat het doet. Ja. Kwetsbaarens, hè? Dat jouw tekken rond. Ja, klopt. Ja. Litwies maar eens wat vaker kwetsbaar opstellen. Ja. Nou, Ashera Westra zit nou aan tafel uit de Bitgemolen. Leuk dat je er bist. Ja, dank u wel. Hoe oud bist je eigenlijk, Ashera? 22.